Ik zet me dan in elke cijfer, rappers doen direct de boeten. Doe je wilt, als alles zien ontploffen, Karel wel boet me toen ik klappen zonder woorden, suggesteren met de taal. Ik zijn levende verhalen, wandelende boekentoren. Ik ga voor het hangboeken, maar ik vertrekken van de basis met de uitgebreide kennis van de bibliothecaris. Al is mijn stijl niet, ik respect voor iedere auteur, omdat ik van elk boek houden, ik administrateur, zijn open boek. Geef je mijn leven in alinea's, poëtisch opgeschreven, like de Odyssee of Ilias, een lyricale zinia. Over blond geschreven, het is niet uit het verhaal volledig snappen dat je het boek had gelezen. Elke zin is dat je al mijn teksten op een boek weet. Kom mijn boek te buiten, dat de rest en allemaal broek scheidt. Ik breng de regels open, lekker bare boekbinder. Het heeft met joy voor te rappen, lekker was ik zoekvinder.